Over een jaar kom ik bij u terug. Dan zal Sarah een zoon hebben. Door Abrahams nageslacht komt zegen over alle volken van de aarde. Mozes leidt het volk uit Egypte naar het land dat God heeft beloofd aan Abraham, Isaac en Jacob. Och Heer, wees zo goed en trek met ons mee. De engel Gabriel kondigt aan dat Maria een zoon ter wereld zal brengen. De Heilige Geest zal over u komen en de kracht van de Allerhoogste zal u overschaduwen. Waaraan heb ik het te danken dat de moeder van mijn Heer naar mij toekomt? Zacharias verkondigt Gods lof. Hij heeft zijn volk bezocht en het verlost. Heden is u een redder geboren, Christus de Heer. Herders vinden het kind liggend in een kribbe en ze verheerlijken God. In de tempel wordt Jezus aan God opgedragen. Mijn ogen hebben thans uw heil aanschouwd, dat gij bereid hebt voor alle volkeren. Het kind in haar schoot is van de Heilige Geest. Jezus gehoorzaamt zijn ouders en neemt toe in wijsheid en welgevalligheid bij God en de mensen. Johannes doopt Jezus en de Heilige Geest daalt over hem neer in de gedaante van een duif. Gij zijt mijn zoon, de welbeminde. Doe maar wat hij u zeggen zal. De bruid en de bruidegom drinken de beste wijn uit de kruiken met water. Met dit eerste teken openbaart Jezus zijn heerlijkheid. Hij heeft mij gezonden om aan armen de blijde boodschap te brengen. Alle stemmen in en verbazen zich om Jezus' woorden vol genade en waarheid. In Melaatse roept Jezus dat hij hem kan genezen. Ik wil, word rein. Terstond is de man genezen. Vier vrienden brengen een lamme bij Jezus. Dat ge zult weten dat de Mensenzoon macht heeft om zonde te vergeven. Sta op, neem uw bed mee en ga naar huis. Levi laat alles achter om Jezus te volgen. Ik ben niet gekomen om rechtvaardigen, maar om zondaars te roepen.
opdat ze zich bekeren. Jezus zit vermoeid bij een bron en vraagt een vrouw te drinken. Als ge enig begrip had van de gave Gods, zou ik u levend water schenken. De enige zoon van een weduwe is gestorven. Jongeling, ik zeg je, sta op. De jongeling spreekt weer en Jezus geeft hem aan zijn moeder terug. Een bezetene is door Jezus bevrijd van een legioen duivels die in 2000 zwijnen de afgrond instorten. Vertel alles wat God aan u gedaan heeft. Geef gij hun maar te eten. Jezus spreekt de zegen en breekt de broden. De leerlingen verdelen het tot allen verzadigd zijn, 5000 man. Dit is mijn zoon, de welbeminde. Luister naar hem. Een diepe vrees grijpt de leerlingen aan en Jezus zegt ze weer op te staan. Een zoon is teruggekeerd naar het huis van zijn vader. Laten we eten en feest vieren, want deze zoon van mij was dood en is weer levend geworden. Maria zalft Jezus' voeten voor de dag van zijn begrafenis. Maria heeft het beste deel gekozen en het zal haar niet ontnomen worden. Op het veulen van een ezelin rijdt Jezus Jeruzalem binnen. Hosanna, gezegend de koning die komt in de naam van de Heer. Jezus zegent het brood en de beker met wijn. Hij geeft het zijn leerlingen met de woorden: Dit is mijn lichaam, dit is mijn bloed. Simon van Cyrene helpt Jezus het kruis dragen. Jezus troost de vrouwen die om hem wenen. Wie mij ziet, ziet de Vader. De soldaten slaan Jezus aan het kruis en dobbelen om zijn gewaad. Vader, vergeef hen, ze weten niet wat ze doen. Het is volbracht. Jezus buigt het hoofd en geeft de geest. Uit zijn doorstoken zijde vloeit bloed en water. Jozef van Arimathea en Nicodemus wikkelen Jezus in zwachtels en leggen hem in het graf. Breek deze tempel af en in 3 dagen zal ik hem doen herrijzen. Maria zoekt Jezus en wanneer hij haar bij haar naam roept, herkent ze hem. Ik stijg op naar mijn vader en uw vader, naar mijn God en naar uw God. Jezus zendt zijn leerlingen tot alle volkeren om te onderhouden wat hij hen geleerd heeft. Zie, ik ben met u
alle dagen tot aan de volleinding der wereld. De Helper, de Heilige Geest, Hij zal u alles leren en in herinnering brengen. Allen horen de leerlingen in hun eigen taal spreken van Gods grote daden. Paulus verkondigt Christus, de Heer die hemel en aarde heeft gemaakt. Hij is het beeld van de onzichtbare God, de eerstgeborene van heel de schepping.